Dit is klas Fjouwer van basisschool Simon Havinga in Snits. De 26 leerlingen zitten hier thuis, want juf Elise is ziek en de directeur kon hier geen invaljuf vinden. Ja, groep Fjouwer had hier geen les. Die hebben juist een van de middag bericht dienen van juf Elise is helaas ziek. De griep en alle mogelijkheden onderzocht, maar geen inval, geen adequate inval. Het is net voor het eerst dat deze squallen een groep naar huis stuurt. Vliene Wieke badde dat ook al. Nou, onze meester die wie ik ziek en we hier een invaller. Dus wij hadden vrij en dat was in de ochtend. Toen moest iedereen naar elkaar toebellen om te zeggen dat de meester ziek was. En wat vies ervan? Nou, ik vond die vrije dag eigenlijk wel leuk. Ontnota mat ik zeggen, heb ik hele begripvolle ouders. Deze basisschool had grote klassen. Groepen met een zieke juf of master verdelen over orenklassen is daarom geen optie. Maar net Elsenien vindt de griepgolf een probleem. Het is wel leuk als je eventjes ook iets thuis kan doen en daar tijd voor hebt en zo. Want dan heb je eigenlijk meestal maar 2 dagen in de week. Dus een extra vrije dag, je vindt het geen probleem? Nee, geen probleem van mij. Van groep Fjouwer is er intussen goed nice, want morgen zit er wel een invaljuf van de klasse.